Hallo, hier ben ik weer. Zoals beloofd maak ik een video over het gebruik van de Bakmitra. Dit is een Bakmitra, een vrij eenvoudige yoga-tool. Maar het is niet echt een yoga-tool, het is een tool die gebruikt wordt om je rug te versterken. Als je deze Bakmitra elke dag gebruikt en je gaat zo'n 10 à 15 minuutjes aan de slag met de oefeningen die ik u straks ga tonen, dan ga je merken dat je binnen een paar weken, binnen een paar dagen zelfs, gaat voelen dat je rug soepeler wordt, dat je rugspieren gaan versterken, maar ook dat de wervelkolomcurvatuur, dat zijn de bollingen en de hollingen in je wervelkolom, dat die gaan normaliseren. Dat overdreven bollingen wat afnemen en overdreven hollingen ook worden bijgesteld. En dat bevordert jouw houding en dat maakt ook dat klachten zoals pijn en stijfheid in de rug sterk gaan verminderen. Wat heb je nu nodig om aan de slag te gaan als je op een Bakmitra wil werken? Uiteraard een Bakmitra. Ik kan je het alleen maar aanbevelen om je er eentje aan te schaffen. Ik zal je op het eind van de video ook uitleggen waar je hem kan bestellen, mocht je interesse hebben. Een handdoek. Een handdoek is heel gemakkelijk, kan je altijd gebruiken voor spierverstevigende en mobiliserende oefeningen. In dit geval gaan we een simpele handdoek gebruiken om onder ons hoofd te leggen, zodat we de positie van ons hoofd kunnen bijstellen. Mocht je een Bakmitra bestellen, is het ook een optie om het hoofdsteuntje bij te bestellen. En die plaats je dan op deze manier op de Bakmitra en dan kan je daar je hoofd op leggen. En wat ook altijd goed is, dat is dat je een deken bij de hand hebt. Daar kan je je knieën op plaatsen als we mobiliserende oefeningen doen, want je training met de Bakmitra bestaat uit een paar delen. Ja, een deken is gemakkelijk. En uiteraard heb je ook een mat nodig. Denk eraan, als je een mat gebruikt en je zou nog een mat moeten aankopen, koop geen te dunne mat. Zeker niet als je last hebt van je rug, want dat doet alleen maar pijn aan de rug. Als je start met de Bakmitra, wat je absoluut niet mag vergeten, vooraleer dat je de specifieke oefeningen doet, dat is een bodyscan. En een bodyscan is een oefening uit de mindfulness. En dat maakt je bewust van hoe jouw lichaam voelt. Ik ga dat nu niet uitbeelden, daar is van alles over beschreven in boeken en op het internet vind je er veel van terug. Maar kort gezegd, een bodyscan zorgt ervoor dat jij bewust wordt van hoe je nek voelt, hoe je hoofd voelt, hoe je schouders voelen, hoe je hele rug voelt en hoe je bekken voelt. Niet alleen word je je bewust van de sensaties in je lichaam, maar je gaat je ook bewust worden van hoe je lichaam gepositioneerd is. En dat is heel belangrijk dat je die bodyscan elke keer doet vooraleer je aan de slag gaat met de Bakmitra. Jij wordt je bewust van je lichaam, hoe het voelt, hoe het gepositioneerd is en je gaat de evolutie kunnen bijhouden dag na dag. En het is dat wat jou gaat gemotiveerd houden om die Bakmitra ook effectief elke dag te gaan gebruiken. Oké? Wat ook wel helpt als je aan de slag gaat met jouw Bakmitra, is aangename muziek, rustgevende muziek op de achtergrond op te zetten. Heel leuk is dat je eens kijkt op mijn Spotify-account onder de naam Leen Druppel. Daar staat ondertussen een pak aan muziek op en ook heel zeker heel rustgevende muziek. En misschien vind je daar wel jouw meugd in. Het staat je vrij om dat te bezoeken. Voor je start nu met de Bakmitra, je hebt je bodyscan gedaan en dan start je met een aantal mobiliserende oefeningen en die gaan als volgt. Je gaat op handen en knieën zitten, als dat lukt voor je knieën. Onthoud dat die eerste oefening die we nu gaan doen, dit is de cat-cow, dat je die ook zittend kan doen. Dat lukt perfect. Je mag, als je in kleermakerszit kan zitten, in kleermakerszit blijven zitten of je plaatst jezelf gewoon op een stoel en je doet deze oefening. Mocht je hem toch op je knieën kunnen doen, plaats zeker je knieën op een dekentje, dat je knieën geen pijn doet. Plaats je handen goed onder de schouders, schouderbreed. Spreid je vingers, knieën onder de heupen, heupbreed. Span je buikspieren aan. De buikspieren blijven de airbag van je rugspieren en ondersteunen een betere rugpositie.
Span je buikspieren op. Op de inademing kantel je je bekken naar de mat. Maak je rug een beetje holler. Gaat je bovenrug uitstrekken en kijk je omhoog. Je kruin gaat opwaarts. Op de uitademing rol je het bekken naar achteren. Maak je vanuit het bekken de rug boller. Hou je buikspieren opgespannen en je kruin komt omlaag. Op de inademing rolt je bekken weer naar de mat. Gaat je rug weer geleidelijk holler worden en kijk je omhoog. Let op met die schouders, die zijn hardnekkig. Hou ze weg van de oren. Rol je bekken weer achterwaarts. Je staartbeentje beweegt nu naar de voorkant van de mat. Je wordt boller, kruin omlaag. We doen dit nog 2 keer. Maak die mobiliserende oefeningen zo lang en zo kort als je dat zelf wilt of dat je tijd hebt. Beweeg rustig. Dat is het voornaamste. Op de uitademing wordt je rug langzaam boller. En op de inademing wordt je rug langzaam holler. Prima. En dan kom je weer naar een neutrale rugpositie. Dat is een eerste oefening. Het hol en bol maken van je wervelkolom. De eerste mobiliserende oefening. De volgende die je kan doen, dan ga je je deken een beetje opvouwen, mocht je neerzitten op een mat. En dan ga je op dat deken zitten. Dan plaats je eigenlijk je bekken een beetje hoger, waardoor dat in een minder gekantelde positie terechtkomt. En dan is dat al wat aangenamer voor de heupen, maar ook voor de rug. Je laat je rechterhand liggen, adem in, strek je linkerarm op. Reik je linkerarm over, stretch je linkerflank. Op de volgende inademing komt je rechterarm opwaarts. Schouders ontspannen. Adem uit, reik je rechterarm over. We doen dat nog 1 keer, adem in. Ook deze oefening mag je langer maken. Meer herhalingen doen indien je dat wenst. En stretch op de uitademing. Adem in. Ontspan je schouders. En adem uit. Stretch naar opzij. Prima. Breng je arm omlaag. Dan doen we nog 1 oefening. En dat is een twist veroorzaken in de rug. Je plaatst een handdoekje aan het uiteinde van de mat waar je je hoofd gaat leggen. Je neemt het deken weg. Je legt dat opzij. En je gaat op je rug liggen. Plaats je hoofd op dat handdoekje. Dat ligt vooral aangenaam. Maar dat zorgt er ook voor dat die nek beter wordt geplaatst. Dat die kin niet te veel opwaarts blijft. Waardoor je bovenrug onder spanning komt te staan. Je nekspieren en ook je borstspieren zelfs. Dit is een hyperextensie. Dus dat handdoekje kan ervoor zorgen dat het makkelijker wordt om die kin naar beneden te brengen. En een klein beetje richting de nekwervels te trekken. Goed, wat we nu gaan doen is het volgende. Je mag je knieën buigen. Plaats de voeten bij elkaar, de knieën sluiten. Leg de armen ietsje breder. En draai de handpalmen opwaarts. Ik heb hier nu wat spullen liggen. Leg die opzij, mocht dat bij jou ook het geval zijn. En dan gaan jouw 2 knieën, jouw 2 benen naar links. En dan rolt jouw hoofd naar rechts. Je probeert, zonder veel druk in het lichaam te veroorzaken, de schouders in de mat te houden. Dit geeft een twist in je hele wervelkolom. Ook heel fijn is dat het je buikspieren stretcht. En dan kom je rustig terug met je knieën opwaarts. Je ogen kijken nu ook opwaarts. En dan ga je knieën naar rechts. En dan rolt je hoofd naar links. Heel ontspannen bewegen. Hier even blijven, goed blijven ademen, ademen, ademen. Altijd blijven ademen, wat er ook gebeurt. Doen we nog 1 keer. Knieën. Komen terug opwaarts. Breng je knieën opnieuw naar links. Rol je hoofd naar rechts. Blijf ontspannen in je schouders. Adem rustig in en uit. Nog 1 keer. Brengen we de knieën naar de andere kant, naar rechts. En rollen we ons hoofd naar links. Ziezo. Dit is een liggende manier om je rug te twisten. Al deze oefeningen maken eigenlijk dat je rug nu opgewarmd is voor de Bak Mitra.
Pak je knieën bij je. Als het moeilijk is om overeind te komen voor je rug, omdat die eigenlijk wel een beetje pijn doet, kan je dit doen. Je rolt op je zij. Maakt niet uit welke zij. Je zorgt dat hier een handdoek onder je hoofd ligt, ofwel ga je je onderste hand onder je hoofd plaatsen. Je strekt je rechterbeen in dit geval uit, of het been dat bovenaan ligt strek je uit. De bovenste hand zet je voor je neer, je duwt je af op die hand en je duwt je bovenste been naar beneden. En zo kom je in een zijdelingse liggende positie opzitten. Dat is veilig voor je rug. Ja? Goed. Dus je begint met een bodyscan. Dan doe je een paar mobiliserende oefeningen. En nu komt het, de moment suprême, de Bak Mitra. Je neemt je Bak Mitra, je neemt die handdoek weg waar je hoofd lag. Maar nu moet je die Bak Mitra heel goed plaatsen. Al jouw oefeningen vallen en staan met het goed plaatsen van je Bak Mitra. Hoe ga je dat dan nu doen? Ik ga mij even omdraaien. Je gaat die Bak Mitra, je gaat daarop liggen, hè, voor alle duidelijkheid. Maar op deze manier, je brengt die Bak Mitra achter je hoofd. Het is heel belangrijk voor de oefeningen die we nu gaan doen, dat je hoofd op de Bak Mitra is. En dat je Bak Mitra op je wervelkolom ligt, of onder je wervelkolom ligt. Dus achter je hoofd, onder je wervelkolom. En het uiteinde, mijn onderste hand, het uiteinde van de Bak Mitra komt overeen met de onderkant van jouw borstbeen. Dat is heel belangrijk. Ja? Oké. Ik ga het nu nog eens uitleggen en dan ga ik erop liggen, zoals het hoort. Je legt je Bak Mitra in de lengte. Mee met de lengte van de mat. Je zorgt, elke Bak Mitra heeft een lijn. Je kan die trouwens kiezen, hè? De kleuren van de Bak Mitra. Mocht dat blauw jou niet aanstaan, pak een andere. Hè? Je legt die mee in de lengte van de mat met de lijn naar boven. Je zorgt dat die handdoek nog altijd bij jou is. Leg die in de buurt. Nu ga je voor die Bak Mitra zitten met je rug er naartoe. Om te starten, zo doe ik het, een handlengte zet je je voor die Bak Mitra neer. Dan plaats je links-rechts je handen. Je buigt rustig door de ellebogen. Je zoekt met je ellebogen de mat. En dan kan je al voelen met je vingers hier onderaan die Bak Mitra dat die tegen je wervels aan ligt. Ja? Dus nogmaals, je Bak Mitra ligt onder je wervelkolom. Niet langs je wervelkolom. Goed. En dan ga je voorzichtig er helemaal op liggen. Je hoofd ligt op de Bak Mitra. Goed. Ik lig nu eigenlijk veel te laag. Ja? Dus wat ik moet doen is, ik moet opschuiven. Het is te zeggen, ik lag te hoog. Dus ik moet wat opschuiven, ik kom naar beneden. De onderkant van die Bak Mitra moet nu gelijk zijn met de onderkant van mijn sternum of borstbeen. Goed, hoe ga je dat meten? Hoe ga je dat voelen? Dat is niet gemakkelijk als je dat alleen moet doen. Je plaatst je vingertoppen hier onderaan tegen je borstbeen. Je stapt met die vingertoppen over je ribbenkast naar je flanken. Je stapt met je vingers over de achterkant van je rug tot waar die vingers weer samenkomen. En daar vind je het uiteinde van je Bak Mitra. Dus onderkant borstbeen. Nu, waarom ligt die handdoek hier? Het kan namelijk zijn, als je hele korte borstspieren hebt, je bovenrug verkrampt is, dat je op deze manier op de Bak Mitra ligt. Met je kin omhoog, met de nek in een hyperextensie. Verschrikkelijk is dit voor je rug en voor je nek. Dus, als dat het geval is, of je neigt er al maar zelfs toe, pak die handdoek. Als je een handdoekje hebt en je plaatst dat achter je hoofd. En is het veel makkelijker om de stand van je hoofd te corrigeren. Die kin komt omlaag, je trekt die richting de wervels. Ziezo. Knieën ga je buigen, voeten plaats je heupbreed onder de knieën, ontspannen voeten. Nu voel je dat die lage rug helemaal uit de mat is. En voor mensen die snel een holle rug krijgen, kan dat een beetje beangstigend zijn. En ook zeker voor mensen die pijn hebben in de lage rug. Dus buikspieren aanspannen. Opnieuw de buikspieren aanspannen. Over het aanspannen van de buikspieren kan ik eigenlijk een heel hoofdstuk
van een boek vullen rond bewegingspedagogiek. Ja? Er zijn verschillende manieren om de buikspieren aan te spannen. Doe het eerst wat in jou opkomt. Span jouw buikspieren op, maar doe dat op een manier dat je hier nu voelt met je vingers, oké, daar is actie. En dat je voelt dat je kan blijven ademen. Dat is het belangrijkste. Ja? Dan leg je die armen rustig naast je neer. Ontspannen blijven in de schouders. En adem eens een aantal keer rustig in en uit. En dan voel je dat dat een heel raar gevoel is. Van met je wervels op die Bak Mitra te liggen. Dat hier en daar misschien zo wat knijpende, spannende sensaties geeft. Zolang het geen tintelingen geeft in de vingers, geen stekende, kloppende pijn geeft in je rug, kan je blijven liggen. Oké? Mocht dat wel het geval zijn, dan kom je van die Bak Mitra af, uiteraard. En dan kan je ook met mij contact opnemen en dan kunnen we zoeken naar andere oefeningen. Oké, adem nog eens rustig in. Door de neus en adem alle spanning weg. Uit door de mond. Goed, breng dan de armen op. Ontspannen blijven in je schouders. Zachte ellebogen. Adem in. Reik je armen naar het uiteinde van de mat waar je hoofd ligt. Adem uit. Breng je armen weer gewoon rustig opwaarts. Richting het plafond. Adem in. Reik je armen langs je oren. Adem uit. Breng je armen weer op. Nog 2 keer. Adem in. En adem uit. Je mag ook deze oefening langer maken en meer herhalingen doen. En adem uit. Prima. Hou je armen op, ellebogen zacht. Adem in, armen gaan uit elkaar. Adem uit, breng de armen terug. Ik doe telkens 4 herhalingen. Adem in, armen gaan uit elkaar. Adem uit, armen komen naar elkaar. Nog 2, adem in. Adem uit. Adem in. En adem uit. Hou je buikspieren aangespannen. Goed. Hou je armen gestrekt omhoog. Reik nu afwisselend je armen opwaarts. Eerst je rechterarm opwaarts, hoger dan je linkerarm. En dan gaat je linkerarm omhoog en je rechterarm glijdt naar beneden. Adem in, wissel. En adem uit, wissel. Nog 2 keer. Adem in, wissel. En adem uit, wissel. Voel wat er gebeurt in je lichaam. Misschien voel je nog wel op andere plekken dan in je rug bepaalde sensaties. De laatste keer adem in. En adem uit. Goed. Nu mag je de ellebogen buigen en je neemt met je rechterhand de linker elleboog en met je linkerhand de rechter elleboog. Je armen zijn nu boven je borstkas. Nu breng je beide armen naar rechts. Rustig bewegen. Niet te groot, dat je goed op de Bak Mitra blijft. En adem uit. Beweeg je armen in de andere richting. Adem in. Naar rechts. En adem uit. Naar links. We doen dat nog 2 keer, maar nu beweegt ons hoofd mee. Je armen gaan naar rechts. En je hoofd rolt rustig naar links. Je armen gaan naar links. En je hoofd rolt rustig naar rechts. Adem in. Armen bewegen naar rechts. Je hoofd rolt naar links. En de laatste. Je armen bewegen naar links. En je hoofd rolt naar rechts. Prima. Dan breng je die armen rustig weer boven je borstkas. Ga je de armen naast je neerleggen in de mat. Breng je handpalmen in de mat. Zorg dat je voeten stevig in de mat staan, heupbreed onder de knieën. Trek je buikspieren goed aan. Adem nu in, duw af op armen en voeten. Lift je bekken uit de mat. Helemaal uit de mat, zo hoog je kan. En nu ga je vooral je afduwen aan de zijdes van de dikke tenen. Dus je meer afduwen aan de kant van de dikke tenen, linker, rechtervoet. En duw je bekken opwaarts. Ja, dit verhoogt de druk op je nekwervels. En dan kom je rustig naar beneden, van je nekwervels naar je borstwervels, je lage wervels. En uiteindelijk landt het bekken in de mat.
En dan rolt dat bekken ietsje naar voren. Span je buikspieren aan. We doen dat nog 3 keer. Rol je bekken ietsje naar de mat. Lift het bekken op. Stevig beide voeten afduwen zo hoog je kan. Trek je buik in. Heel goed. Duw af. Op de binnenzijde van je voetzolen, waar je dikke teen is, daar duw je bekken ietsje hoger. En dan kom je rustig weer naar beneden, wervel per wervel, tot je bekken weer landt. Prima. De laatste, krak, dat was mijn linkerknie. Rol je bekken ietsje naar de mat, lift het zitvlak uit de mat, omhoog, zo hoog het kan. Duw je af op beide voeten aan de kant van de dikke tenen, je weet het nu ondertussen. Ook op beide armen steunen, buikspieren aanspannen, blijven ademen. Het is veel ineens, hè. En dan kom je terug, wervel per wervel, in de Bakh Mitra. Nog eentje, de laatste. Rol je bekken ietsje meer naar de mat, om die overdreven holling uit je rug te krijgen. Lift het zitvlak, omhoog, omhoog, omhoog. Werveltjes gaan uit de mat, duw je af. Beide armen, binnenzijde van de voeten, duw, duw, duw en kom rustig naar beneden. Wervel per wervel weer in de Bakh Mitra en dan landt het bekken. Goed. Er zijn nog talloze oefeningen om te doen op de Bakh Mitra, maar ik houd het op deze oefeningen voor je bovenrug, je nek beter uit te lijnen. Goed. En dan eindigen we dit stukje op de Bakh Mitra door je handen in mummiehouding, noem ik dat, op je borstkas te leggen. Dus je legt je rechterhand bij je linkersleutelbeen en je linkerhand bij je rechtersleutelbeen. Oké, prima. En dan ga je rustig ademhalen. Adem in. En dan glijden die handen precies mee naar boven en adem uit. Duw met je handen mee. Adem uit. Tot je niet meer kan. Helemaal uitademen. En dan adem je reflexmatig opnieuw in. Je longen vullen zich helemaal met lucht tot onder je sleutelbeenderen en adem uit. Duw met je handen mee de lucht naar buiten. Ontspannen blijven in je schouders en in het gezicht. Nog 2 keer adem in. En uit. Tot je niet meer kan. En dan adem je opnieuw in. En uit. Dit is eigenlijk ook een oefening uit de Pilates die we de forced exhalation noemen. Tot je helemaal bent uitgeademd. Goed. Laat je de handen naast je lichaam glijden. Leg je armen naast je neer. En dan gaan we heel voorzichtig van de Bakh Mitra komen. Oké. Je gaat je voeten bij elkaar plaatsen, je knieën bij elkaar plaatsen. Ik ga op mijn linkerzij liggen. Dus ik ga op mijn linkerzij komen naast de Bakh Mitra. Ik leg meteen mijn linkerhand onder mijn hoofd. Ik rol helemaal van de Bakh Mitra af. Zodat die druk van mijn wervelkolom kan komen nu. Dat doet goed. Als je dan niet gewoon bent van daarop te liggen, is dat nu echt wel goed. En je mag hier even in blijven liggen, hè, als je dat nodig hebt in die zijdelingse houding. Dan plaats je die bovenste hand voor je borstkas op de vloer of in de mat. Je gaat je bovenste been uitstrekken. En nu ga je je afduwen op die hand die voor u staat. En dat bovenste been naar beneden brengen. En zo kom je weer zijdelings rechtop zitten. Dat is bewezen de meest veilige manier voor je rug om te komen zitten als je lang hebt neergelegen. Goed, dat was het eerste stukje met de Bakh Mitra. Oké? Dan kan je vervolgens weer eens even de rug losmaken. Neem weer even iets om op te komen zitten. Een deken bijvoorbeeld, dat dat bekken ietsje hoger geplaatst is. Ik ben daar wel een fan van. Om altijd goed te zitten. Goed voor je rug te zorgen, voor een goede uitgangspositie van je lichaam.
Goed, je kan op deze manier zitten in het beste geval als je soepel bent in de heupen en in de knieën. Als dat nu niet het geval is, kan je ook op deze manier gaan zitten als je op de mat zit. Ja, dan leg je die voeten wat voor je uit. Perfect, hè? Dat mag allemaal. Of, wat ook kan, is op je knieën komen zitten of je gaat weer op een stoel zitten. Ja? We gaan de cat-cow zittend doen. Je begint met een mooi opgerichte rug. Je gaat de buikspieren al wat aanspannen. En nu rolt je bekken naar voren. Je rug wordt geleidelijk holler. En helt wat naar achter en je kruin komt naar achter. Op de uitademing rolt je bekken naar achter. Je rug wordt geleidelijk ronder, boller en je kruin komt naar voren. Je buikspieren zijn aangespannen, je schouders zijn ontspannen. Adem in, rol je bekken naar voren. Strek je rug uit, maak je onderrug wat holler. Je hoofd komt naar achter. En adem uit. Dit is dezelfde oefening als in het begin van deze video, maar toen toonde ik hem op handen en knieën. Dus dit is een variatie, is even geschikt. Zorg dat je met je zitvlak hoger zit als je dit op de mat doet. Prima. De laatste gaan we nu doen. Adem in, rol je bekken naar voren. Strek je rug uit, trek je rug uit, kruin gaat naar achter. En adem uit, rol je bekken naar achter. Krom je rug, kruin gaat naar voren. Goed. En dan kom je weer rechtop zitten. Prima. Dan plaats je de handen of je vingertoppen op je schouders. Je blijft goed opgericht. Kruin naar het plafond en je trekt je kin een beetje richting je nekwervel. Span die buikspieren op. Adem hierin. Adem uit. Draai je bovenlichaam naar rechts. Je twee billen blijven stevig in de mat en je draait zover je kan. Adem in. Draai je bovenlichaam weer naar voren. Adem uit. Twist naar links. Draai zover je kan en draai je hoofd mee naar achteren. Twee billen blijven stevig in de mat. Adem in. En adem uit. Adem in. Op de uitademing twist je naar opzij. Nog eentje. Adem in. En adem uit. De laatste. Adem in. En adem uit. Twist naar opzij. Prima. Heb je nood om deze oefening wat langer te maken? Je weet het. Dan doe je dat. Goed. De volgende is nog een zijdelings stretchen. Je mag je rechterhand naast je neerzetten. Zit je op een stoel, leg je je hand op je bovenbeen. Adem in, strek je linkerarm op, adem uit, stretch naar rechts. Hou je twee schouders laag, weg van de oren. Adem in, linkerhand in de mat, rechterarm op en adem uit. Stretch. De laatste, adem in, maak die oefening langer als het nodig is. En stretch naar opzij. En de laatste oefening aan de rechterkant. Stretch je rechterflank op de uitademing. Ziezo. Is die rug weer los. En nu gaan we de positie van het bekken corrigeren met behulp van de Bak Mitra. Dus je zorgt dat die Bak Mitra al kort bij de mat ligt. Je gaat met je zitvlak van het deken af. Je legt de deken opzij en je neemt opnieuw een handdoek. Je legt die handdoek op het uiteinde van de mat waar je hoofd gaat liggen. Je gaat rustig liggen. Ja? Mocht je echt pijn hebben in de rug, zou je op je zij eerst kunnen gaan liggen en dan op je rug. Of je gaat in het midden van de mat zitten. Je plaatst je ellebogen, trek je buikspieren aan, rol je rug af. En leg het hoofd op de handdoek. Prima. Goed, het bekken. Naar mijn ervaring vaak het vertrekpunt voor veel onheil als het gaat over rugklachten, als het gaat over een slechte houding, als het gaat over knieklachten. Het bekken is the place to be. Je kan er veel doen met je Bak Mitra. Je kan in je bekken veel rust brengen met dit hulpmiddel. Opnieuw ga je de Bak Mitra aan de achterkant van je lichaam plaatsen, onder je wervels, maar nu ter hoogte van het bekken. Opnieuw weer met die lijn naar boven. Onthoud dat goed. De lijn moet altijd naar boven liggen. Oké. Je zet je voeten heupbreed, knieën zijn gebogen, lift het zitvlak op en je plaatst de Bak Mitra
aan de achterkant van je lichaam. De bovenkant van je Bak Mitra, het uiteinde aan de bovenkant, is nu gelijk met jouw navel. En dan leg je alle wervels onder de navel op de Bak Mitra. Goed, tot aan je staartbeen. Als je moeilijk kan voelen of het goed zit nu, plaats je je vingers op je navel. Stap met je vingers naar je flanken. Stap met je vingers naar je rug. Tot het punt waar de vingers elkaar ontmoeten. En daar vind je het uiteinde van de Bak Mitra. Hij mag ook een klein beetje lager liggen. Dat kan zo geen kwaad, maar dat het niet te hoog ligt. Oké. Goed. Plaats je voeten breed. Wat we nu gaan doen, is uitgesloten voor mensen met SI-gewrichtklachten. Ja, dat zijn kleine gewrichtjes aan de achterkant van je bekken. Is daar slijtage, heb je daar veel pijn, dat voel je vaak in het midden van je bil zo steken, dan is deze oefening te zwaar, te pijnlijk misschien. Je kan het even proberen, maar als het begint te steken in de bilspieren, uitstraalt naar de rest van de benen, stop. Oké, dan doe je deze oefening niet. Goed. Opnieuw is het belangrijk van je buikspieren goed aan te spannen. Goed, nu ga je op de inademing je bekken in de richting van de voeten rollen. Ik hoop dat dat duidelijk is. Je rolt je bekken eigenlijk naar voren. En je rolt je bekken zodanig dat je voelt dat je staartbeentje zwaarder wordt in de Bak Mitra. Dan rol je het bekken in de richting van je hoofd, van je buik. En dan voel je dat je onderrug vlakker wordt en dat de bovenkant van het bekken zwaarder wordt in de Bak Mitra. Je voeten blijven gewoon staan en je gaat geen druk creëren. Gewoon rustig het bekken laten rollen van voor naar achter. Op de inademing rolt je bekken weer naar voren in de richting van de voeten en je staartbeen wordt zwaarder. Op de uitademing rol je het bekken weer naar achteren, je onderrug wordt vlakker. Je doet dat nog 2 keer. Adem rustig in, rol je bekken, je staartbeen wordt een beetje zwaarder in de mat. Blijf ontspannen in de schouders. Adem uit, rol je bekken. Terug, je onderrug wordt een beetje vlakker. Laat je voeten onder de knieën staan. Adem in. De laatste voor nu. Rol je bekken in de richting van je staartbeen. En rol je bekken nog eens terug. En dan zoek je het midden van je sacrum. Het midden van je heiligbeen. En daar maak je het zwaartepunt op de Bak Mitra. Het staartbeen zit eigenlijk vast aan je sacrum. En zit lager. Dus de botstructuur is zo'n beetje driehoekachtig. Boven je staartbeentje is je sacrum. Daar het midden van ongeveer. Daar maak je je bekken een beetje zwaarder. Goed? Prima. Leg nu de armen naast je neer in de mat. Strek je armen, handpalmen in de mat. Heel belangrijk, span je buikspieren weer op. Blijf ademen. Strek je rechterbeen nu uit. Voel hoe laag of hoe hoog jij jouw been kan houden. Als je echt last hebt van je lage rug, is het laag strekken van je been waarschijnlijk uit een boze. En dan ga je je been hoger brengen. Doen, hè. Oké, nu ga je rustig. Je mag je rechtervoet flexen. Je rechterbeen op en neer bewegen. Op en neer. Heel rustig ga je in en uitademen. In en uitademen. In en uitademen. Nog 1 keer. Inademen en uitademen. Buig die rechterknie, zet die rechtervoet weer onder de rechterknie. De andere kant. Je strekt je linkerbeen, je flext je linkervoet. Ga niet te laag met dat been naar de grond als je pijn hebt in je lage rug. Adem in. Breng je been op. Adem uit, breng je been neer. Probeer rustig te ademen en volg het tempo van jouw ademhaling. Adem uit, neer. Nog 3, adem in en adem uit. Blijf stevig op beide armen steunen, nog 2 en adem uit.
Nog eentje. Blijf je buikspieren opspannen. En adem uit. Goed. Prima. Buig beide knieën, voeten onder de knieën in de mat. Draai nu de voetzolen naar elkaar toe. En als het goed is, dan voel je de Bak Mitra nog tussen je voeten. Ja? Zo. Span je buikspieren op. Ga niet te veel richting je staartbeen liggen, want dan word je hol in je rug. Ik weet niet hoe je dat kan zien. En dan is het ook, je ziet dat ook aan de buik. Dan vloekt die zo wat naar buiten. Ja? Dan ben je echt veel te hol. Dus breng opnieuw het midden van je sacrum wat zwaarder op de Bak Mitra. Dat is wat millimeterwerk, hè? Wat muggenzifterij, maar af en toe is dat goed. Span je buikspieren op, duw je voeten nu in die Bak Mitra en beweeg rustig die knieën op en neer. Heel rustig. Dit is wat we noemen in de Yin Yoga de lying butterfly, de liggende vlinder. Ja? Goed. Je knieën zijn de vleugels van de vlinder. Mooi, hè? Wat een vergelijking. Op en neer. Doe dat nog een paar keer. Blijf ondertussen rustig ademen. Voel wat dat doet in je heupen. Prima. Goed. En dan breng je die knieën rustig naar beneden zonder weer van binnenuit druk te maken. Het is niet de bedoeling dat je die knieën hier toek neerlegt in de vloer. Absoluut niet nodig. Hou het midden van je sacrum op de Bak Mitra, span je buikspieren op. Strek je armen naast je en waar je handen zijn, daar neem je de mat vast. Hou je hoofd in een goede positie, trek die kin een beetje in. Duw je armen naar beneden, alsof je die mat onder je uittrekt. Duw die voeten in de Bak Mitra en duw die tegelijk ook voor je gevoel van naar beneden. Dus er is actie in je benen en in je armen. In je heupen ook. Trek je buik in. Wat er nu ontstaat, is iets meer ruimte, dat is ook millimeterwerk, iets meer ruimte tussen de lage wervels. Wervels waar veel mensen last hebben, waar veel mensen stijf zijn. Daar ga je nu ruimte creëren. Er ontstaat nu meer circulatie. Heel goed. Worden die wervels meer gevoed, blijf met je voeten in de Bak Mitra duwen en ook naar beneden. En blijf die armen ook naar beneden duwen. Alsof je jezelf uit het zwembad duwt. Trek je buik aan. Blijf hier nog rustig eventjes in liggen. Als je echt last hebt van je lage rug, blijf hier maar een tijd in liggen in deze oefening. Voor nu ademen we nog rustig 2 keer in en uit. Nog 1 keer. En uit. Laat je die mat rustig los. Breng je die knieën rustig naar boven. Laat je die voeten weer onder de knieën. Maak je bekken zwaar op de Bak Mitra. Het is te zeggen, het midden van je sacrum. En je ademt rustig in en uit. Ontspan de schouders. Op elke uitademing laat je elke vorm van spanning die er nog is los. Doe dat heel bewust. Laat je bekken over de Bak Mitra smelten. Alsof je Bak Mitra versmelt met je wervelkolom. Nog heel even rustig in en uitademen. Goed. Nu ga je heel rustig de armen naast je leggen, je voeten weer goed heupbreed onder de knieën. Trek je buik aan en lift je zitvlak nu op door je af te duwen op je armen en je voeten. Haal die Bak Mitra onder je uit met 1 hand, leg die naast je en kom rustig met je wervels naar de mat. Goed. En als het lukt, mag je de benen eens uitstrekken. En dan laat je die benen zo wat openrollen. Je roteert naar buiten in de heupen.
Je legt je armen naast je. Je strekt ook ietsje weg van je lichaam. Handpalmen wijzen naar boven. Je mag je ogen sluiten. En nu voel je het verschil in je lichaam. Misschien voel je het nog niet. Wees dan niet boos. Wees dan niet teleurgesteld. Voel gewoon hoe het nu is voor jou. In het begin van de sessie zijn we begonnen met een bodyscan. Ben je er heel anders aan begonnen. En nu voelt je lichaam zich ook heel anders. Het is een kwestie van dat te kunnen voelen. Hoe is je hoofd gepositioneerd? Hoeveel druk is er nog van je hoofd op de mat of op de handdoek? Hoe voelt je nek? Hoe voel je schouders? Voel het verschil tussen links en rechts. Hoe voelt je rug? Je bovenrug. Het midden van je rug. Achter de maag. Je onderrug. Voel je armen. Voel je bekken. De heupen. De liezen. Het kan ook eens fijn zijn om aan de voorkant van je romp stil te staan. Hoe voelen de ribben? Misschien voel je wel iets tussen je ribben. De hoogte van je borstbeen. Rond je sleutelbeenderen. Of je buikspieren. Dat is weer wat naar beneden. En voel dan hoe je benen in de mat liggen. Je voeten. En als je nu muziek hebt opstaan in de achtergrond, kan het fijn zijn om in deze houding, welke we in yoga Shavasana noemen, nog even te blijven liggen en tot rust te komen. En als het goed geweest is, mag je ook afronden en dan ga je voorzichtig één voor één de benen buigen. Altijd rustig bewegen nadat je lang hebt gelegen. Ik ga in dit geval op mijn linkerzij komen liggen. Ik breng mijn linkerhand meteen onder mijn hoofd. Ik plaats mijn bovenste hand voor mij neer. En dan kan je je bovenste been uitstrekken en je duwt je af op de hand die voor je staat. En je komt weer zijdelings zitten. Ziezo. We zijn helemaal rond met onze oefeningen. Het was wel een verkorte versie, vergeet dat niet. Het zijn zeker niet de enige oefeningen die er zijn om op de Bak Mitra te werken. Er zijn er nog veel meer. Je kan dat allemaal raadplegen op een website. Dat is www.bakmitra.com. Dat is ook de website waar dat je de Bak Mitra, deze, en de hoofdsteuntjes, als je zo eentje zou willen bijbestellen, kan bestellen. De mensen die de website beheren zijn altijd bereid om te antwoorden op al jullie vragen. Zijn ook altijd heel correct. Het is een aanrader. Het is iets dat je niet meer kan missen. Onthoud goed dat je begint met een bodyscan. Dat je voelt hoe het lichaam is, hoe het ermee gesteld is voor je op de Bak Mitra gaat liggen. Na de bodyscan doe je een aantal mobiliserende oefeningen. Maak je de rug los door hem holler en boller te maken, zijdelings stretchen, twisten. Dan doe je je oefeningen op de Bak Mitra. Je kan tussenin al eens in Shavasana komen liggen, dat is geen probleem om al eens te voelen wat het doet. En dan eindig je op de Bak Mitra door het bekken te corrigeren. En daarna eindig je dan echt in een Shavasana houding. Doe je weer heel even een bodyscan om te voelen wat de verandering mogelijk is. En dit doe je elke dag
10 à 15 minuten. Ik heb het nu wat uitgerokken met al mijn uitleg. Je raakt er sowieso meer in thuis. Het gaat sneller. 10 minuten, 15 minuten. En doe dit elke dag en je zal zien na een aantal dagen, een paar weken misschien, gaat je rug echt zo anders zijn. Zo veel vrijer voelen, veel minder pijn, minder stijf. Je houding verandert helemaal. Mensen gaan je daarop aanspreken. Het is echt een aanrader. Heel graag, tot de volgende keer. Dag!